3 maanden lang betelt de SCB het lien dat de vrouw recht op had net uit. Wils dat nevens de wet binnen 30 dagen mat. Als de rechtszaak erom komt, staat de SCB deze week het geld wel. En zelfs 2 keer zo volle. Maar de rechtszaak gaat terug. Mijn cliënte die wil ook dat toekomstige declaraties dat die worden voldaan. Dat die wel tijdig worden voldaan. En dat heeft zij de rechter gevraagd. En zij wil haar schadevergoed krijgen. De vrouw vindt dat haar een soort laaien ondien is. Ze schamt haar en had last van stress. Omdat ze geld lienen en haar been allerhande gewone zaken onthouden moet. De SCB zit duidelijk maar de zaak in de magen. We betreuren natuurlijk enorm dat dit nodig is geweest om dat ook zo te krijgen. Er zijn aan onze kant een aantal fouten ook echt gemaakt in dit dossier. Dat betreuren we ook en bieden we ook echt onze excuses voor aan. Het goede nieuws is, en dat is gelukkig, dat de betalingen nu lopen. En we houden dit dossier ook echt enorm goed in de gaten, mijn collega's. Dus de volgende maand gaat dit gewoon goed en de betalingen zijn nu gewoon op gang. De rechter toont u het begrip voor de vervelende situatie dat de vrouw man inzetten had. De vrouw wil haar verhaal net voor uw microfoon dwaan. Maar te Gerre haar advocaat had ze goede hoop dat het goed komt. De rechter die heeft in elk geval heel goed oog voor het maatschappelijke probleem wat hier is. Zij ziet het als een groot probleem. Zij vindt ook dat er een rol is weggelegd voor de rechter. Dat blijkt heel duidelijk. Welke kant het uiteindelijk opgaat, ja, dat zullen we af moeten wachten. Ik heb er een goed gevoel over.